allemaal, welkom bij de Tunnus. We zijn hier in de Tunnus in Vensalweide. We zitten hier samen met Prins Bas en Prinses Meike van de Waldkrekels. En we gaan het hebben over hoe mooi het prinsesschap bij de Waldkrekels is. Prins Bas, Prinses Meike, ja, we zijn hier bij de Tunnus. Een kleine 4 weekjes kwam hier uit als prins, nieuwe prins van de Waldkrekels. Ja, hoe gaat het nou met je? Ja, nou wel goed eigenlijk. Ik ben er al wel langzaam aan gewend. Dus ik heb de eerste recepties al mooi mee mogen maken en ja, dat was eigenlijk hartstikke gezellig. Dus gaat eigenlijk wel goed. Soms op de maandag een beetje moe, maar daar komen we overheen. Ja, het feesten zit er wel goed in, dus dan is dat logisch. En Prinses Meike, hoe is het voor jou om naast onze Prins Bas te staan? Ja, ik vind het echt super leuk en gezellig. En we hebben ieder weekend een leuk vol programma. Dus ja, heel erg leuk. Nou, vol programma hebben we zeker. We hebben al een paar recepties erop gehad. Of Ja. erop zitten, zei je al. Gisteren Milsbeek was een latertje. Ja. Volgende week hebben we onze eigen receptie. Ja. Maar kijk je daar het meest naar uit? Of wat is eigenlijk het dingetje waar je het meest naar uitkijkt? Ik vond sowieso het Prinsbal zelf was hartstikke leuk, maar ook het open huis vond ik, dat zijn al leuke gebeurtenissen natuurlijk. Ja, de receptie wordt natuurlijk ook hartstikke gezellig, hartstikke leuk. Ik hoop dat er in ieder geval heel wat man op afkomen. En zaterdagavond ook nog in Ottersum natuurlijk, dus daar heb ik ook wel zin in. Ja, en de carnaval zelf natuurlijk, dat gaat nou wel allemaal dichtbij komen. Maar nee, ja, superleuk. En vooral de zondagavond hier in het Ven, dat is altijd volle bak. Zeker, Ja. dat is een mooie. En we hebben natuurlijk de wagens die weer uit Ven komen. Ja. Mooie wagens waar je volgens mij ondertussen ook al op bezoek bent geweest. Ja, die heb ik al bezocht met de adjudanten en met Meike zijn we al op pad geweest. Dus we hebben de wagens al voorzien van een kratje bier. Dus, Nou, dat is mooi. En er is er nog veel jeugd in het Ven wat wagen blijft bouwen. ja, ook weer een nieuwe groep. Die vrij jonge groep die ook weer zijn begonnen. En ja, dat moet natuurlijk wel een beetje aanblijven in het Ven. Maar ook ja, mijn eigen vriendengroep die ook nog steeds wel toch aan het bouwen is gegaan nadat ik uit ben gekomen als prins. Wat super leuk doen. Maar toch wel aardig wat jeugd, ja. En natuurlijk de vriendengroep van Meike zijn we ook geweest. Die zijn ook aan het bouwen, dus ja, superleuk. Ja. Ja. Goed om te horen. Ja. Eigenlijk hebben we wel redelijk dorst, dus volgens mij een goede adjudant bij. Dus als we even een drankje kunnen doen, dan... Hij is overal bij. veel ervaring heeft die jongen. Ja, Prins. Kijk eens, dankjewel. Dank u wel. Alsjeblieft. Dankjewel adjudant. Spraakwater, hè, jongen. Ja, dat hebben we nodig, want we moeten toch een beetje... Nou, proost hè. Proost. Proost. Ja, dan gaan we eigenlijk beginnen met hoe ben je eigenlijk gevraagd? Was dat een spannend moment of voelde je het aankomen? Nou, ik moet zeggen, ik ben vrij jong, dus natuurlijk zou het wel iemand kunnen worden van deze leeftijd, maar ik had hem dit jaar nog niet helemaal aanzien komen. Ja, ik werd door Max Nabiers, die ook 2 jaar geleden prins is geweest, werd ik gevraagd. En ja, dat was super onverwachts natuurlijk, maar dat was meer een shock dan, ik moest het even laten bezinken, maar dat was wel super leuk. En, Maar een shock, was het wel een ja of was het het twijfel? was zeker, nee, het was sowieso een ja, maar het was echt wel, het overviel me nogal. En, maar daarna denk je gelijk aan alle leuke dingen die je dan krijgt. En de reacties en ja, je weet dat je toch, je moet ja zeggen en dat wil je ook heel graag. En ook gezien met de familie en alles kan dat alleen maar een leuk feest worden. En met de vrienden. Dus nee, dat was al vrij snel van dit moet het echt wel gaan worden, ja. Ja, je zegt familie. Jan Helders, jouw opa is natuurlijk prins van de Waldkrekels geweest. Ja. Erik Thijssen, je vader. Ja. Ja, volgens mij zit er nog een mooi verhaal achter jouw steek die je op hebt. Ja. Ja, het is niet de steek van opa, dat is wel heel lang geleden. Maar nee, ik heb inderdaad die van pap heb ik nou mooi op. Dus die wordt 1 jaartje gebruikt en als je er een beetje goed mee omgaat, dan is het wel mooi om hem te herbruiken, zeg maar. Dus ja, ik heb nou de steek van pap op inderdaad. Dat is wel mooi. Een steek met heel veel geschiedenis Ja. en heel veel verhalen, dadelijke momenten. Ja.
En Meike, voor jou, je groeit natuurlijk op binnen een familie met veel carnaval. Ja. Je vader is natuurlijk raadslid in Ottersum, voorzitter zelfs. Hoe was het toen Bas het vertelde? Of was het last minute of al heel vroeg dat hij het vertelde? Nee, de avond zelf meteen. Hij zou naar mij toe komen en ik hoorde maar niks. En we hadden een bepaalde tijd afgesproken. Nou, een uur later was hij er nog niet. Dus ik dacht, nou, zal wel, ik spreek hem straks wel. En toen kwam hij binnen en hij deed ook een beetje gek. En hij deed de deur dicht van de badkamer waar ik op dat moment was. En hij zei, ja Mike, ze hebben net gevraagd of ik prins wil worden. En ik wist ook eigenlijk gewoon niet zo goed wat ik moest zeggen, want ik dacht dat hij een grapje maakte. Maar ja, het was echt zo. Dus het was, ja, we wisten het echt al sinds Ja, begin, ik denk in oktober inderdaad. Dus dat was vrij lang vroeg. Dat we het voor ons. natuurlijk voor ons Ja. moesten houden. Maar uiteindelijk wel goed te doen. Ja. Ja. En dan gaat het allemaal gebeuren, hè? Ja. Een foto maken, een Ja. pak passen. Ja. Was dat nog spannend? Kwam je nog mensen tegen in de plaatsen hieromheen waar je de foto ging maken of een pak ging passen? Ja, nou ja, natuurlijk het pak passen en dat is natuurlijk al wel leuk in Boxmeer. En natuurlijk een foto bij Beppie, wat super gezellig is met de borrelplank. En ik denk dat elke raad het wel weet hoe het daar gaat. Dus dat is superleuke sfeer. En verder nee, eigenlijk niet. Ja, elke keer werd ik gedropt en dan moest ik naar huis lopen. En ik ben 1 keer wel iemand tegengekomen op de weg terug nadat ik was gedropt ergens in het Ven. Maar toen kon ik het al vrij snel zeggen dat ik een frisse neus aan het halen was en dat ik een leuke avondwandeling aan het maken was. Dus, maar verder is het eigenlijk allemaal goed gegaan. Ja. Ja, vanaf oktober. Je hoort af en toe wel eens iets. We weten natuurlijk niet alles als raad binnen de Waldkrekels. Ja. Want binnen de Waldkrekels zijn natuurlijk de ex-prinsen die kiezen, die eigenlijk het hele ritueel hebben. Ja. Voor jou zaten er nog speciale dingen in waar je met die mannen naartoe bent gegaan, meegemaakt hebt? Of blijft het allemaal een geheim? Ja, het moet natuurlijk wel een beetje een geheim blijven, hè? Anders is de magie een beetje ervan af. Maar nee, ja, het is gewoon het is een hartstikke leuke groep. Het is ook een vrij jonge groep eigenlijk die in de Prinscommissie zitten. En dat maakt het ook extra leuk. En vooral omdat je een beetje toch jonge gasten om je heen hebt, gaat dat allemaal heel goed en is dat heel gezellig. En ja, daar zijn ook Max en Bas zijn ook allebei adjudant geworden natuurlijk. Dus en die zitten allebei in de Prinscommissie en die wisten het ook als langste natuurlijk. Dus ja, die band is dan wel heel goed. Ja. Ja, en ja, dan komt gaat het naar het Prinsenbal toe. Eigenlijk die spanning bouwt op. Ja. En volgens mij ben je daarna nog daarvoor, ben je opa en je oma geweest, Ja. bij Jan en Ine. Ja. Volgens mij was het ook een heel speciaal moment om dat daar te vertellen. Ja. Dat jij de prins mocht zijn van de Waldkrekels. En hoe reageerden zij daarop? Ook in shock eigenlijk. Oma die moest wel een traantje laten. En opa die vond het wel mooi eigenlijk. Ik Kon het denk ook dat niet het helemaal besef geloven. later inderdaad pas kwam. Ja. Maar nee, dat was wel een super leuk moment om dat te doen. Het vertellen aan mensen dichtbij je, aan wie je het uiteindelijk toch misschien die avond vertelt. Om zich klaar te maken, om zich voor te bereiden. Dat is eigenlijk wel een van de leukste dingen die er is. Vooral om de reacties te zien. En dat gebeurt natuurlijk hier in de zaal ook. Maar nee, dat was wel een leuk moment, ja. Zeker. Ja, ik weet hoe ze meeleven en hoe goed Ja. de band is met je opa natuurlijk. Dus dat is mooi om te zien. Ook op de avond zelf was je erbij. En ja, het was mooi om te zien hoe ze genoten ervan. Dus, dat is Polonaise nog gelopen. ja, Ja. wordt steeds gekker. Ja. Ja, en dan is de avond daar. Ja, jullie zaten volgens mij met de vrienden bij elkaar. En dan begint die spanning, begint het te borrelen. Ja, Of was je vrij ontspannen? Ik was de week ervoor was ik eigenlijk vrij rustig. Het was echt pas diezelfde dag dat ik eventjes niet meer kon functioneren op sommige momenten. Dus ik ben ook met papa een rondje gaan rijden. En papa is natuurlijk bij de brandweer in Gennep actief. Dus zijn we gewoon even naar de kazerne gereden en hebben daar nog een pijltje gegooid, even wezen darten. En
toch een beetje afleiding gezocht. En daarna inderdaad gingen we indrinken voor het Prinsenbal. En net voordat we gingen, toen heb ik nog wel even boven de pot gehangen, ja. Dus toen heb ik nog wel even moeten kokhalzen, maar nee, toen ik uiteindelijk ben je met de jongens en dan, dan gaat het eigenlijk wel vanzelf. En dan laat je het allemaal toch maar gebeuren. Want het verandert er toch niks aan. Dus ja. Nee, dat klopt. Ja. Ja, dan gaan we naar boven. Het ritueel altijd, voor het eerst hier in de Tönnes. Ja. Het was natuurlijk anders dan anders, dus het was voor iedereen een beetje van spannend. Van hoe gaat het zijn, hoe gaat het gebeuren? Ja. Dan sta je daar boven. Ja, je zusje Geertje is natuurlijk ook dansmarietje, ook die wist van niks. Die stond er ook helemaal met spanning, vol smacht te kijken van ja, wie is het? Een paar vrienden van jou stonden ertussen. Ja. En dan mag je die steek opdoen. En volgens mij zag je in de blikken nog van het ongeloof, of niet? Ja, het was... ik denk boven is echt wel een van de leukste, mooiste momenten om daarbij te zijn. Niet alleen als je prins wordt, maar ook de anderen die mee worden gevraagd naar boven. Dat is echt wel... ik ben zelf al zondag prins werd, ben ik al een keer mee naar achter geweest. Ja, en dat is gewoon heel leuk om mee te maken. En op het moment dat je inderdaad de cape omkrijgt en dan gelooft nog steeds niemand het, totdat echt de foto, dat het papier er vanaf gaat en dat de foto daar echt wordt getoond. Maar nee, dat is gewoon superleuk en het was wel een verbazing. En ook voor mijn zusje inderdaad, die dansmarietje is, die ook nog van niks wist, die het daar ook pas zag. Ja, die was eerder boos dan dat ze echt blij was. Maar daarna was ze gelijk wel heel blij hoor. Maar die had niet verwacht dat we haar zo voor de gek konden houden. Nee. Nou ja, het was mooi om de reactie in ieder geval te zien en ze geniet er volop van. Ja. Dat is ook wel mooi eraan natuurlijk. Ja. Ja, en dan kom je uit op dat moment. Het was voor mij nog even spannend, want voor het eerst zou je op een podium uitkomen. De eerste prins van de Waldkrekels in de laatste jaren die op een podium uitkwam. Maar de lift werkte op dat moment niet. Nee. Was dat nog spannend toen je in die krekel zat, toen je rondreed in de zaal? Nou, ik had verwacht dat ik natuurlijk omhoog moest. Dus, want ik mocht niet te ver naar voren springen, want anders zou ik het podium afdonderen. Dus ja, op het moment dat de krekel open ging, toen was het even kijken waar ik stond in de zaal. Maar de krekel, ja, dat is hartstikke mooi en iedereen zit natuurlijk op de krekel te slaan als je door het publiek heen gaat. En dan eigenlijk zit je in die krekel gewoon te lachen. Het is niet, tenminste ik was een beetje aan het lachen, of het nou van de stress was, dat weet ik niet. Maar ik vond het in ieder geval superleuk om te doen. Ja. Ja. En Mike, hoe is dat voor jou als je dan in die zaal staat, je weet dat het gaat gebeuren? Is het dan heel spannend of kon je jezelf... Ik kon me er een beetje achter verschuilen, denk ik, dat hij jaren eerder ook al een keertje mee was geweest. Ik dacht, en zijn vrienden zijn er ook. En ik was gewoon met zijn vriendengroep daar. Dus gewoon een beetje gezellig gekletst en even mijn schoonmoeder opgezocht. En een beetje zo, een klein beetje afzijdig proberen te houden, maar ook weer niet te... Maar dan heb je toch wel vrienden van hem die dan de hele tijd door blijven gaan van... Oh, hij wordt het, hij is het, dit en dat. Dus ik was wel blij toen eindelijk die krekel dan de zaal in werd gereden. Want dan duren die 20 minuten, een half uur dat ze boven zijn, duren echt heel erg lang. Ja, voor ons vliegt de tijd boven, maar beneden staat duurt dan de tijd lang, bijna stil. Ja. Ja, je haalt aan, de vrienden, jouw vrienden waren erbij, jouw vrienden zeker. Deel stond boven, een deel was beneden. Ja. Natuurlijk hebben we die avond een schitterend feest gehad. Daarna een dag open huis. Dan is het eigenlijk wel heel mooi te zien. Alle vriendengroepen komen bij elkaar, Gaats komt bij elkaar. De weken die we nu hebben zien we ook dat ze heel fanatiek meegaan. Ja. Ik denk ook dat jullie vriendengroep daar echt wel een voorbeeld in is van als je een jonge prins hebt, hoe je het moet doen. En hoe beleven hun het? Ja, superleuk. Je krijgt natuurlijk, nadat we een receptie hebben gehad, krijg je een appje binnen hè, van wat was het gisteren weer gezellig. En, nee, ze gaan eigenlijk naar elke receptie gaan ze inderdaad mee als ze kunnen. Maar eigenlijk zijn ze elke week wel van de partij. En gisteren op de receptie in Milsbeek moesten we daarvoor natuurlijk voetballen. Daar heb ik zelf ook nog meegedaan, extra de wedstrijd vervroegd. En daarna als de voetbalclub allemaal meegaat, ook vanuit Agathes naar de receptie. En dat is gewoon dat is hartstikke leuk. En dan sta je naast dat je natuurlijk met de raad bent
En met wat familie, wat natuurlijk ook al super mooi is, heb je gewoon een heel groot aantal supporters eigenlijk bij je. Dus ja, dat maakt het wel nog leuker om dat te delen. Ja, dat maakt het zeker speciaal. Ja. Wij mogen meemaken als raad natuurlijk dat we dit jaar vanwege problemen met de taxi naar huis kan gaan, maar dat maakt het eigenlijk misschien nog wel mooier. Ja. Er gaat wel familie mee, er gaan vrienden mee, iedereen gaat mee. Ja. Het is natuurlijk een hele aparte setting zo. En ja, we hebben eigenlijk altijd, sinds een paar jaar een nar. En ja, bij jouw vrienden is nog geen vaste nar volgens mij. Nee. Maar ze doen mooi afwisselen. Ja, ze vinden het volgens mij allemaal prima om een keer erbij te zijn als nar zijnde. Ja. En dat is ook. Maar goed, je hebt ook een opkomstnummer, een tune eigenlijk. Ja, we zijn drie nummers. Ja, daarom. We hebben onze Joekskapel natuurlijk die ons ondersteunt tijdens de activiteiten hier. En die ons ook de komende activiteiten weer zal ondersteunen. Ja. Maar als we ergens naartoe gaan, dan heb je natuurlijk je eigen Prins Bas tune. Ja. En er zijn eigenlijk 3 nummers die daar voorbij komen. En waar komen die eigenlijk vandaan? Want het zijn niet standaard carnavalsnummers natuurlijk. Nee, ja, ze worden wel met carnaval gedraaid, sommige, maar Jappapa hebben we natuurlijk. En dat komt eigenlijk vanuit NEC, de goal tune van NEC, want dat is een van de clubs waar ik in ieder geval ook supporter van ben. Tussendoor komt nog even I Will Survive van Feyenoord, de goal tune. Die moest erin, want ja, groot supporter natuurlijk van Feyenoord, dus die hoorde er echt wel bij. En Dansje deed nog met mij. En dat is eigenlijk ook een beetje vanuit NEC gekomen. Maar ook omdat het, eigenlijk als je het nummer een beetje goed luistert met de dromen, dan klopt dat eigenlijk wel het nummer. Ook met de carnaval als je prins bent. Dus naast dat het een heel gezellig nummer is het ook wel een nummer waar je wel waar een beetje symbool staat. Zeg maar. Ja, want naast Mijke, hoe is het voor jou? Je bent natuurlijk de prinses van de prins. In het fan hoor je er dan helemaal bij. Ja? Vind je dat fijn dat je er echt vooraan mag staan en alles? Of zeg je, had mij maar wat achtergehouden? Ik vind het nu wel heel gezellig hoor. Ik moest er heel erg aan wennen. Wat moet je wel, wat niet. Elke receptie mee, feliciteren, noem het allemaal maar op. Maar ik vind het eigenlijk wel heel leuk dat je zo betrokken wordt als je vriend prins is. En ik denk dat ik het best wel heel erg hetzelfde meemaak als hij het meemaakt. Daardoor, als je zo betrokken wordt. Dat geloof ik, je bent er altijd bij tot nu toe. En daar gaan we voor dat we dat blijven houden. En we hebben natuurlijk aankomend weekend, misschien is dan de receptie al geweest als het uitgezonden wordt. Is het receptie. Ja. We gaan dan de tunnels in ieder geval nog een keer op zijn kop zetten. Ja. Wat eigenlijk altijd een van de gezelligste recepties is. Ja, dat zeggen we altijd natuurlijk. Maar ja, een van de afsluitende recepties. Ja. Ja, daarna gaat de week van de carnaval echt beginnen. Ja. Wat verwacht je eigenlijk van die week? Nou ja, vrijdag beginnen we natuurlijk met schoolcarnaval, wat ook wel hartstikke leuk is. Want ja, net zoals wat ik altijd op de basisschool had, dan keek je altijd wel tegen de prins op en vond je dat een hele happening. Dus nou is dat andersom ook zeker, dus daar heb ik heel veel zin in. Maar ook de sleuteloverdracht, waar ik zelf nog niet ben geweest. Daar heb ik ook heel veel zin in. Het lijkt me superleuk om daar ook aanwezig te zijn. De zaterdag gewoon naar de Meertzitting. Dus ja, dat wordt ook gewoon een... De Meert van de andere kant misschien mogen zien. Ja, precies. Ja. Misschien toch nog heel even het podium op als het kan, maar dat gaan we zien. De zondag natuurlijk, de optocht en de maandag ook in Ottersum. Zondagavond hier, waar ik ook al naar uitkijk. Wat ook wel druk gaat worden en wat echt wel een leuk feestje gaat worden. Ja, maandag Ottersum, wat ik net al zeg. En daarna het verkleedbal, het jagersbal hebben we dit jaar. Staat een beetje symbool omdat ik natuurlijk jaag. Ja, en jij ook, hè, want dat doen we samen. Ja. Maar, dus dat is ook super leuk. En de dinsdag hebben we nog de jeugdboerenbruiloft. Hè. En dan begint het laatste biertje tappen daarna, maar daar moeten we nog niet aan denken. Nee, dat is nog ver weg. Dus, dat duurt nog even. Ja. Dat duurt zeker nog even. Ja, Bas, je hebt natuurlijk wel hobby's. Het is al een paar keer gevallen. De Feyenoord tune komt erin voor. We hebben natuurlijk, iedereen weet wat je voetballiefhebber bent en zelf voetballer. Ja. Dus daar ben je wel redelijk bekend om. Ja. Maar werk je, studeer je nog? Want je bent een vrij jonge prins. Maar wat doe je in het dagelijks leven eigenlijk? Ja.
Ja, ik ben nou eigenlijk ik ben nou al wel werkzaam als podotherapeut. Ja, dat doe ik in Boxmeer onder andere en in Kuik zit ik op locaties. Die maandagen zijn soms wel taai nou met recepties op het werk, maar dat is wel leuk. Vooral veel mensen die je daarmee kunt helpen natuurlijk met het werk. En ook wel wat bekenden die ik al heb behandeld, die je ook feliciteren als prins. Dus dat is ook wel leuk. Hoe is dat op het werk? Hoe reageer je daar? Want je zit Brabant-Limburg, dat is natuurlijk ze kennen carnaval, dus het is niet nieuw. Ja, ons hoofdkantoor zit in Grubbevorst. Daar zijn ze ook wel aardig actief met de carnaval. En daar hangt ook de poster natuurlijk. En die vinden het superleuk. Die komen ook naar de receptie gezellig. En die weten ook wel hoe het gaat. Dus dat is ook wel leuk. En daarnaast, naast het voetbal, waar we net al over het jagersbal in ieder geval hadden. Jagen doe ik dan regelmatig in mijn vrije tijd. Maar ook vissen, wat ik ook wel in de zomer wel eens doe. En gewoon gezellig overal naartoe gaan met vrienden. Ik kan zo de ene dag weer een andere hobby hebben en dan weer de hobby laten vallen. Dus ik vind eigenlijk alles leuk. En vooral op sportief niveau vind ik eigenlijk alles wel heel leuk. Ja. Ja, in ieder geval mensen heel erg bedankt voor het kijken. We hopen jullie natuurlijk allemaal terug te zien hier in het Ven, in de Tönnes, de nieuwe Tönnes waar wij de carnaval gaan beleven. Met onze prins Bas, prinses Meike. En Bas, dan is aan jou het woord om het helemaal af te sluiten voor vandaag. Met de leus, hè? Ja. Met de leus, ja. Ja, want deze carnaval gaan alle voetjes van de vloer. Want samen met CV het Gut van Eigens sta ik aan het roer. Alle af.